een moment van rust staat erop. Een klein schattig boekje. Misschien eerst nog even een andere trigger. Wat denk je? Goed. Alright, ik heb hier dit mee. Handcrème. Ik heb er 2 gekocht onlangs, omdat ik eigenlijk niet kon kiezen. En ze ruiken allebei wel heel lekker, vind ik. En op deze staat er Goodbye Stress. Handcrème Goodbye Stress met watermunt en rozemarijn. Hydrateert en verzorgt. Misschien kan ik er nu al eventjes gebruiken, want mijn handen zijn soms wel zo wat aan de droge kant. Ik heb veel te veel gebruikt. Veel te veel dit. Dat is zo goed. Voilà, zijn. En dit is de andere. Goodness, oh my goodness. Beautifully clean staat erop. Natural hand cream. Met lavender en rosemary. Leuke verpakking wel, vind ik. Alright, zullen we eens kijken naar de quotes. Welke het nu zullen zijn. Laat u inspireren door de mooie citaten in dit boek die u nodigen tot een moment van rust. We zullen eens kijken waar we precies zitten in het boekje.
Also, there's no such thing as repetition. You only have one life. So take control and commit to being remarkable. Alright, nu misschien nog even een andere trigger bovenhalen. Oké. Kijk, ik heb nog dit mee. En dit, die heb ik vroeger veel gebruikt. En ook dit. En dus dit heb ik ook nog. Allebei streepjes eigenlijk, deze twee. Dus ik heb blijkbaar iets met streepjes. En bloemetjes. Vorige week had ik zo een aantal stickers getoond en tape. En dat was zo met bloemetjes. En ik zei dat ik graag bloemetjespatronen zag. En er waren ook zo een aantal kaartjes met bloemetjes. En kijk, voilà. Nog iets helemaal anders, maar ook met bloemetjes, jawel. En hij ziet er eigenlijk best nog altijd wel goed uit. Ja, ik had hem vroeger wel heel veel gebruikt, maar ja, nog altijd in prima staat, zo te zien.
Hier takjes met leuke blaadjes. Het is ook wel een speciaal kleurtje, vind ik. En dan ook met rood van de bladeren. Oké, en deze quote gaat zo. Lezen om zichzelf te cultiveren is een verschrikking. Lezen om de ziel te versterken met nieuw elan is een wonder. Het is een quote van Christian. Het is op zijn Frans. Christian Bobin of zoiets. Dus hij is een Franse schrijver. Christian Bobin. En dan in het Engels. Reading to cultivate oneself is a horror. Reading to strengthen the soul with a new impulse is a miracle. Ik hoop dat ik het redelijk goed vertaald heb, want mijn Engels is niet zo heel super, dus sorry daarvoor als het niet zo mooi vertaald is. Maar met hulp van Google Translate raak je wel al ver. Oké, en de laatste quote is dus deze. Met een mooi bloemetje. En deze quote gaat als volgt. Geen tijd hebben om te mediteren is geen tijd hebben om te kijken waar we naartoe gaan, omdat we het te druk hebben met lopen. Daar zit wat in niet. Ja, dat is waar. En dit is een moeilijke naam. Ik zal mijn best doen. Dus de quote is van een Franse priester en filosoof en hij heet Antonin Sertillange. Sertillange. Oké. Er zitten soms wel speciale namen tussen, zoals deze. En dan in het Engels is het zo. Not having time to meditate is not having time to see where we are going because we are too busy walking. Dat is mooi gezegd, vind ik. Mooie quotes. Stof tot nadenken. Zo, dit waren de quotes. Ik hoop dat je het